Hallo, welkom bij de podcast, CQ videocast van Ancestor TV. Vandaag hebben we het over een pijnlijk, maar zeer veel voorkomend thema, ouderverstoting. Dat doen we aan de hand van een aantal vragen die door kijkers zijn ingestuurd. Vandaag spreek ik met holistisch coach Tanja van Rij. Samen gaan we in op de impact van narcisme binnen gezinnen en hoe ouders hiermee om kunnen gaan. Dank je, Herman. Helaas is dit onderwerp voor mij ook actueel. En het raakt ook ontzettend veel ouders en kinderen. Het wordt niet alleen gedaan, ouderverstoting, door de andere ouder in een vechtscheiding. Het kan ook gedaan worden door narcistische oma's en opa's. Wat het, als je uit een narcistische gezinsdynamiek komt, nog extra uitdagend maakt. En ik hoop vandaag inzicht en handvatten te bieden om met deze afgrijselijke situatie om te gaan. Ik begin met de eerste vraag die een kijker heeft ingestuurd. Dus, na een affaire van mijn ex-man 3 jaar geleden zijn we in een lelijke vechtscheiding beland. Op moederdag vorig jaar werd mijn zoon van 13 plots uit mijn leven gerukt en niet meer gebracht door zijn vader en stiefmoeder. Sindsdien is hij steeds vijandiger geworden en herinnert hij zich geen positieve momenten meer met mij. Ik ben ervan overtuigd dat hij slachtoffer is van narcistisch misbruik van zijn stiefmoeder, die hem onder druk zet om mij uit zijn leven te wissen. Ik zie dit als een ernstige vorm van psychisch kindermisbruik. Zowel de hulpverlening als het gerecht lijken hier blind voor. Ik voel me machteloos en moedeloos. Welke raad kunnen jullie mij geven? Hoe krijg ik mijn zoon het snelste terug in mijn leven op een positieve manier? Oké, Tanja, wat is jouw advies voor deze moeder? Allereerst weet ik natuurlijk niet wat zij juridisch al heeft geprobeerd. Maar wat zij hier beschrijft is absoluut legaal gezien niet verantwoord. Dus zij kan juridische stappen ondernemen. En natuurlijk heeft ze al een vechtscheiding gehad en weet ze hoe slecht het gerecht luistert. Maar dat komt ook door reactive abuse, zoals dat heet. En dat betekent dat een narcist precies weet hoe hij op jouw knoppen moet drukken, waardoor jij heel snel in de verdediging schiet. En als je snel in de verdediging schiet en snel in je emoties schiet, dan neemt niemand je meer serieus, is helaas de praktijk. Dus als je juridische stappen gaat ondernemen hierin, dan is het van belang dat je op de een of andere manier voor elkaar krijgt dat je je beheerst en goed overdacht uitspreekt. En dit kan door middel van bijvoorbeeld coaching, of het kan door middel van bepaalde methodes toe te passen, zoals bijvoorbeeld de DEEP-methode van Dr. Ramani. Die kan je op YouTube vinden. Als alle middelen zijn opgebruikt en het lukt echt niet meer om juridisch iets te doen, dan is echt het enige wat je kunt doen, is je erbij neerleggen. Want touwtrekken aan dat kind gaat niet helpen. Dat gaat dus ook de situatie niet op een positieve manier voor jou oplossen. Het enige is dan laten weten dat je deur open staat. Altijd liefdevol en compassievol naar het kind luisteren, zelfs als het onzin loopt uit te kramen wat ingefluisterd is door de stiefmoeder. En hopen en afwachten tot het een keertje beter wordt. En je beste leven leven. Dat is eigenlijk mijn advies. Oké, dan nu de volgende vraag. Die is van iemand die al langer met de ouderverstoting te maken heeft. Mijn narcistische moeder heeft iedereen die mij dierbaar is tegen mij opgezet. Ook mijn enige zoon van nu 25. Hoe win ik hem terug zonder mezelf kwijt te raken? Tanja, wat zou jij deze ouder adviseren? Dat ligt eigenlijk in het verlengde. Een volwassen kind heeft heel veel manipulatie en gaslighting meegemaakt om in de positie te komen dat hij jou heeft verstoten. Daar komt hij niet zomaar meer uit. Je hebt dan ook te maken met cognitieve dissonantie. Dat betekent dat zo'n kind al vroeg zo in de spagaat is gekomen van wie moet je nu geloven? Hè? Die lieve oma of die lieve vader of jou. En ja, aangezien hij zijn hele leven al, want het begint al heel vroeg, hè? Het begint al heel vroeg en subtiel, wordt zo'n kind al beïnvloed. Dus die gelooft op een gegeven moment maar wat hem wordt verteld. Want het alternatief is dat hij dan moet bedenken dat zijn oma of zijn vader niet zo'n lief persoon is.
En dat gaat er niet in. En als dat door blijft gaan tot in volwassen leeftijd, doe je daar eigenlijk ontzettend weinig tegen. Buiten dan hopen dat hij een keertje ontwaakt en ziet wat voor een goed mens je wel bent. Het gaat zo ver dat met cognitieve dissonantie dat ze leugens geloven die over je verteld zijn, ondanks dat zij iets anders hebben meegemaakt bij jou. Dus je kan er echt heel erg weinig tegen doen, is de trieste waarheid. En ook hier, blijf altijd compassievol en liefdevol. Blijf die deur open houden, zodat er altijd een mogelijkheid is. Blijf aandacht besteden waar dat kan. Om kleine dingetjes te vieren, zoals verjaardagen, kerst. En wees blij met het contact wat mogelijk is. Ga niet touw trekken, want daarmee druk je kind alleen maar verder in de andere hoek. Het beste is om touw los te laten, in liefdevolheid er voor dat kind te zijn en verder te gaan met je leven en jouw beste en jouw gelukkigste leven te leven. Dan heeft je kind ook een fijn iemand om bij terug te komen. Tanja, jij hebt hier zelf ook ervaring mee. Wat heb jij geleerd vanuit jouw situatie? Ja, ik heb 3 zoons, waarvan 2 tegen mij zijn opgezet. 1 door middel van ouderverstoting van de vader en mijn ex-man en mijn moeder, mijn narcistische moeder. En de andere door ouderverstoting van alleen maar mijn narcistische moeder, met de behulp van die oudste zoon die helemaal in haar kamp is gaan zitten. Ja, de eerste keer dat het gebeurde, overviel het me echt en was ik radeloos en machteloos en heel hoog in mijn emotie en ik wist niet meer waar ik het zoeken moest. Toen heb ik hulp gezocht bij een psycholoog en het is echt van het uiterste belang dat je iemand uitzoekt die ervaring heeft met narcisme, want anders heb je er echt niks aan. Mensen begrijpen het niet als ze het zelf niet hebben meegemaakt, zelfs als ze erover hebben gelezen. Het moet iemand zijn die het zelf heeft meegemaakt. Nou, die heb ik gevonden en die heeft me heel, heel erg geholpen en me laten inzien hoe dat in zijn werk is gegaan. Ook te kijken naar wat er vroeger is gebeurd en gezegd, heb ik het hele plaatje in elkaar weten te krijgen. Ja, en heb ik dat losgelaten en ben ik verder gegaan met mijn leven. Toen het tweede kind wist ik natuurlijk al wat er speelde en wat er aan de hand was. En het voelde daar eigenlijk meer als een opluchting dat het getouwtrek eindelijk voorbij was. En dat ik niet meer hoefde te smeken, bidden, mijn allerliefste zelf te zijn, om maar te zorgen dat hij me lief bleef vinden. Dus ja, ik ben echt mijn beste leven gaan leven. Ik ben gelukkig. Ik heb een fijn leven. En als ze terug willen komen, beide, dan staat mijn deur voor ze open. Ja. Je noemde net al even je narcistische moeder. In een eerdere interview heb je daar dus heel uitgebreid over verteld. Maar heel in het kort, je bent dus ook ervaringsdeskundige. Ja, mijn moeder is er eentje van, vooral van de stiltebehandeling. Als kind kon ze echt weken niet tegen mij praten. Of net doen alsof ik er niet was. En dat ging door tot in volwassen leeftijd. Tot en met, om een voorbeeld te noemen, ik was jarig en volgens mij werd ik 50. En ze kwam binnen en ze deed net alsof ze me niet zag. En stootte zelfs mijn schouder daarbij aan, alsof ik onzichtbaar was, alsof ze dwars door mij heen kon lopen. En heeft die hele verjaardag ook geen woord tegen me gezegd. Dit soort dingen deed zij. En alhoewel dat niet zo erg lijkt aan de buitenkant, als kind was het gewoon ja, verschrikkelijk, want je recht van het bestaan wordt je gewoon ontnomen bij de persoon bij wie je je veilig zou moeten voelen. En ja, ik ben ook gelogen heeft ze heeft me gegaslight. Als ik bijvoorbeeld iets aan haar leende, dan kreeg ik het niet terug. En als ik daar wat over zei, beweerde ze dat ik het nooit aan haar geleend had. Met zoveel overtuiging dat ik het zelf begon te geloven. Totdat ik het item bij haar terugvond in haar huis. Ja, het was echt een hele vreselijke reis. En sinds ik het
contact met haar heb verbroken, heeft ze het op zich genomen om uit wraak mijn kinderen tegen me op te zetten. Maar daar heeft ze al zaadjes voor geplant, al in een vroege kindertijd. Ik kan een voorbeeld noemen. Ze zei op een gegeven moment tegen mij: ja, jouw kind kwam bij mij en zei dat je hem onterecht had gestraft. En ik heb hem gezegd dat, dat je gewoon af en toe een beetje raar uit de hoek kan komen. En mijn straf was dan bijvoorbeeld dat ze wat minder schermtijd kregen of zo. En dan, dat was omdat ze dan iets hadden gedaan, bijvoorbeeld, of niet hadden gedaan, bijvoorbeeld niet een huiswerk hadden gedaan, of mij hadden uitgescholden of wat dan ook. En dat had echt wel een echte reden. En zij ging dan zich opstellen als de redder en de beschermengel. Zo worden ze langzaam gekneed, al vanaf een vroege leeftijd. Je hebt dus zelf ook een narcistische ouder, dan heb je nog een narcistische partner gehad. Ja, dat is dus mijn eerste man. Ja. Ja, daarover vertel je ook uitgebreid in de andere videocast, zullen we zeggen. Dus die kunnen de mensen dan gaan kijken. Ja. Waar ik er naartoe wil, je bent nu coach. Je doet ook een aantal dingen voor de narcistopmasker.nl. Zou je daar wat meer over kunnen vertellen? Ja, ik gebruik mijn ervaringsdeskundigheid bij mijn coaching. Mijn coaching is holistisch. Dat staat op zich, maar met mijn ervaringsdeskundigheid, met weten hoe die narcistische patronen in elkaar zitten, kan ik mensen heel goed helpen om daarmee om te gaan. Want je hebt geen controle over hoe mensen zich gedragen, maar je hebt wel controle over hoe jij erop reageert, van binnen en van buiten. Oké, tot zover deze podcast. De volgende keer gaan we het hebben over het herkennen van de rode vlaggen van narcisme. Wil je dit niet missen, abonneer dan op dit kanaal. Heb je zelf een vraag? Post hem hieronder, onder deze podcast, in een reactie. En wie weet behandelen we hem de volgende keer. Bezoek ook de website www.narcistontmaskerd.nl. Daar kun je mee te weten komen over narcistisch misbruik en het hele daarvan. Je kunt ook de gratis ultieme gids voor herstel na narcistisch misbruik downloaden. Ik zeg tot ziens en in de volgende podcast. Oh, Tanja wil nog wat zeggen. Over ouderverstoting. Hoe hopeloos het soms ook lijkt, blijf vertrouwen houden. Ouderverstoting is een proces waarin kinderen beïnvloed worden. Maar liefde en waarheid blijven altijd bestaan. Wees geduldig, blijf in liefde en compassie en zorg goed voor jezelf. Op een dag zal je kind zien wie jij werkelijk bent.